Dames en heren, hartstikke leuk dat jullie kijken naar de live-uitzending, de allereerste live-uitzending van Vista Live. De première. De komende 20 minuten gaan wij in gesprek over alle ins en outs van Vista College. Dus pak lekker een kop koffie, schuif gezellig aan en laten we beginnen. De live-uitzending, de allereerste live-uitzending van Vista Live. De première. De komende 20 minuten gaan wij in gesprek over alle ins en outs van Vista College. Dus pak lekker een kop koffie, schuif gezellig aan en laten we beginnen. Zoals gezegd gaan we dus in gesprek met gasten. We proberen een beetje 1,5 meter aan te houden en anders zitten we tussen het plastic. Excuses. Maar we gaan dus met elkaar in dialoog. Maar met wie dan? Allereerst de tafeldame of tafelheer, want in iedere live-uitzending zal één van hen aanschuiven om de presentator te ondersteunen tijdens de interviews. En dit keer is dat Jeannette Oostijen, lid van het college van bestuur. Welkom Jeannette. En leuk dat je mij mocht ondersteunen vandaag. En daarnaast natuurlijk de gasten. Met Jeannette ga ik in gesprek met onder andere Sylvian van Arndt. Welkom Sylvian. Docent van de horecaopleiding. Daarover straks dus meer. En later zal nog aanschuiven de student van de horecaopleiding, namelijk Kevin Meertens. En tot slot zullen we nog virtueel aanschuiven vanuit HelloFresh de Growth Marketing Manager, namelijk Nick Beeks. Goed, een heel verhaal. Laten we vooral beginnen. We zitten dus in het leerrestaurant van de campus in Heerlen, waar normaal gekookt wordt en eten bediend. Ja, corona stak daar een stokje voor. Zo was er het jaarlijkse Friends and Family Dinner. Maar ja, helaas heeft dat niet op de reguliere wijze plaats kunnen vinden. En dus heeft het onderwijsteam van de horecaopleiding een alternatief bedacht. Ik kan daar van alles over vertellen, maar degene die daar meer over weet is natuurlijk Sylvian. Sylvian, jullie zijn in samenwerking aangegaan met HelloFresh, niet de gebruikelijke leverancier. Hoe is dat zo ontstaan? Ja, het is gewoon een idee wat dan oplopt, want we zitten in een tijden, we zitten allemaal in corona vast, dus je moet iets gaan doen. En we willen ook niet dat we die jongens verliezen. En dus wat ga je dan doen? De horeca zit op slot, ze kunnen niet werken, ze kunnen hun vaardigheden niet trainen, dus ga dan iets verzinnen. Met de huidige leverancier overlegd en die zegt van goh, ga eens even naar HelloFresh, want die zijn beter in het logistiek verhaal dan ons. Dus zodoende ben ik in contact gekomen met Nick Beeks en hebben dat eigenlijk binnen een week rondgekregen, zeg maar, het hele verhaal. Ja, want er werden dus boxen geleverd. Ja. De studenten konden niet in het leerrestaurant de gerechten maken, maar gingen dat thuis doen. Ja. En eerstejaarsstudenten gingen de receptuur volgen, maar de tweedejaarsstudenten moesten daar een beetje... zelf iets van die box maken. Zij hadden wel de recepten erin zitten. Het mooie daarvan is dat ze toch misschien met beperkte aantal apparatuur en mogelijkheden worden uitgedaagd om te kijken van goh, wat kan ik er wel mee en hoe gaat dat dan? Kook maar eens bijvoorbeeld op een campingpitje. Doe het maar en maak er iets moois van. En daar trigger je ze ook mee om anders te leren denken. En uit de oude box, out of the box te leren denken. Zeg maar. En wat waren de reacties van de studenten, ouders? In het begin een beetje zo terughoudend, en sommigen zijn ook nog wel terughoudend, nu nog steeds. Maar vooral enthousiast en er wordt aan ons gedacht en dat vinden we echt tof. En jullie willen ons horen en jullie willen ons betrekken bij het alles. En we worden niet zomaar vergeten. Het is echt een hele toffe actie. Dus je stelt echt de student centraal eigenlijk in feite. Ja. En wat waren de reacties van het onderwijsteam? Het onderwijs was eerst terughoudend. Collega's, docenten van goh, wat is dit dan en hoe gaat het werken? En gaat het eigenlijk wel werken? En uiteindelijk hebben we wel heel veel positieve reacties gehad van het is echt tof dat jullie dit doen. En ook gewoon landelijk zeg maar, dat ik van collega's terugkrijg. Ja, het is echt vet dat je dat hebt gedaan. Omdat ik zelf nog een studie in Nijmegen doe, krijg ik daar ook gewoon heel veel reacties van. Van oh, we hebben het gezien, echt super dat jullie dit doen. En hoe doen jullie dat en waarom doen jullie dat? En ja, al die vragen eigenlijk. Ja, goed. Dat zijn hele interessante dingen om te weten. En als kijker thuis, als jij nou nog graag meer dingen wil weten hierover, over HelloFresh, over deze case, maar ook hoe het onderwijs hiermee is omgegaan. We zijn niets van niets een live-uitzending, dus vergeet vooral niet om je vragen of opmerkingen achter te laten. Voor intern geldt dat via de Vista Insight. Daar worden alle vragen beantwoord. Of af en toe komt er dan een vraag hier in beeld. En via YouTube kun je natuurlijk ook een comment achterlaten.
Goed, dus HelloFresh, dat is nou, één voorbeeld. Maar jullie zijn ook op lokale wijze de samenwerking aangegaan. Met bijvoorbeeld So Delicious in Maastricht. Ja, we hebben de moederdagactie, dat stond er eigenlijk heel kort daarna, kwam de moederdagactie en we wilden ook de bediening erbij betrekken. Dus we hebben eigenlijk via de post wat hun deden van we hebben moederdag ontbijtpakketten, hebben we eigenlijk gezorgd dat de bediening ook een bijdrage kan leveren, of in ieder geval gehoord wordt. En we hebben dus eigenlijk ontbijtpakketten thuis gebracht. En dan moesten ze dan op een unieke locatie of op een leuke wijze of serveren vanaf een plateau. Ja, die dingen moesten ze allemaal aantonen door middel ook van een filmpje of een PowerPoint aan een gesproken bericht. En je ziet de meest creatieve ideeën. Dat is echt super tof om te zien. En ouders die dan ook echt heel positief reageren naar collega's die ze dan toevallig tegenkomen. Schrijven, hey, dit is echt super vet wat jullie doen. Ja. Ja, en de vaders dan? Want die willen ook wat natuurlijk. Ja, de vaders die hebben uiteindelijk als laatste actie voordat de coronacrisis afloopt een vaderdagactie gedaan met bier. Ze hebben het keuzedeel bierkennis en ook het inschenken van speciaal bier. Dus we hebben toch een beetje ook het support your local gedaan. Dus we hebben twee flesjes speciaal bier meegegeven van de brouwerij van Hoppen uit Margraten. En daar moesten ze een speciaal biertje inschenken en vertellen iets erover. Wat is het voor soort bier? Eigenlijk hun bierkennis tonen aan hun vaders. Daarbij heeft de brouwerij, of de jongens, hebben een hele leuke actie gedaan. De leukste filmpje wat wordt ingezonden krijgt 4 flesjes bier van Hoppen. Dus mensen kunnen nog meedoen. Ja, ze kunnen meedoen. Dus die leerlingen die dat moeten insturen. Dus schiet maar op, zeg maar. Nou, hartstikke goed. We blijven bezig. Ja. Dankjewel, Sylvian. Maar zoals gezegd, er worden dus ook nog vragen ingestuurd vanuit de kijkers. We gaan eens even kijken naar de allereerste vraag. Ik zie hier binnenkomen. Welke tips heb je voor andere onderwijsteams waarbij samenwerkingen met externe partners niet zo voor maar zoals gezegd, er worden dus ook nog vragen ingestuurd vanuit de kijkers. Ik denk wel beren zijn ook gaten. Dus zoek ze vooral en ga het gesprek aan en dialoog. En vooral met elkaar. Welke tips heb je voor andere onderwijsteams waarbij samenwerkingen met externe partners? En willen jullie ook hiermee doorgaan volgend jaar? Dat zou heel mooi zijn. Het is natuurlijk wel ook best wel een kostbaar iets dit. We hopen ook wel voor een stukje dat corona een beetje is opgelost. En we vinden het ook super dat we de kans hebben gekregen als afdeling om dit te kunnen bewerkstelligen. Maar of we er echt niet doorgaan, durf ik niet echt te zeggen. Want als het hier het normale onderwijs wordt opgestart, dan is het niet meer direct nodig. Maar het opent wel deuren, deze manier. Ja, het biedt wel kans om in alternatieven te denken, hè? Ja. Okay. Ja, we hebben het al over samenwerkingen gehad en de mensen daarin meekrijgen. En we zien hier nog een vraag binnenkomen. Die gaat over het onderwijsteam. Was iedereen in het onderwijsteam direct enthousiast over deze aanpak? Hoe neem je collega's mee die wellicht wat meer moeite hebben met het invullen van onderwijs op afstand? Is iedereen enthousiast? Het idee klinkt leuk doordat ze een stukje moeten gaan betekenen in de uitvoering. Dan wordt het dan een stukje moeilijker. En vooral, je hebt toch altijd mensen die als eerste erin springen. En ik dan persoonlijk wel zo van gewoon springen en dan gaan bouwen. En vooral nu heb je niet zo heel veel keuze. We willen die leerling horen, we willen die leerling, dat is gewoon het belangrijkste, ze in het zicht houden. Dus ja, dan moet je gewoon doorgaan, zeg maar. En heb je iedereen in het zicht gehouden hiermee met deze Nee, acties? je hebt altijd mensen, leerlingen die er toch, studenten, die er toch tussenuit vallen of waar je het niet echt van weet. En ja, ik kan wel naar hun huis toe rijden, maar of dat zin heeft, dat blijft de vraag. Ja, want ik kan me juist voorstellen met horeca dat het lastig is als je wil proeven of dat je het moet zien hoe het gebeurt. Dat is toch best wel een uitdaging. Dat is zeker een uitdaging, ja. Maar vertel maar eens, hoe smaakt een appel? Doe dat, ja, het water kan je ook in de mond open bij een verhaal, zeg maar. Ja. Dus probeer hem maar, doe het maar eens. Dus leer maar eens nadenken over dingen wat je serveert. Hartstikke goed. Dankjewel Sylvian voor jouw verhaal en heel veel succes. Succes ermee. Ja, dankjewel. Dank je. Ja, het gaat natuurlijk ook om de studenten, want zij zijn degene die het moeten gaan doen en die het moeten gaan uitvoeren. En we hebben daar één voorbeeld van, namelijk horeca-student, tweedejaarsstudent, zelfstandig werkend kok, Kevin Meertens. Hij is inmiddels bij ons aan tafel aangesloten. Nou, hij was een van die studenten die dus mocht ervaren, hoe is dat dan met zo'n HelloFresh box? Kevin, welkom. Kevin, nou, we zijn intussen nog eventjes aan het kijken. Het is de eerste livestream, dus we moeten even een beetje stoeien met het geluidssysteem en alles.
Maar hij zit. Ja. Hartstikke goed. Goeie Kevin, ja, ook voor jou, hè. Je zit normaal hier te koken, ben je druk bezig in het neerrestaurant en ineens zit je thuis. Hoe is dat? Ja, dat is toch wel een klap die binnenkomt. Ja. In één keer ligt alles stil, mag ook niet werken, horeca is dicht, school mag ook niet. Ja, dan zit je thuis en dan, je weet eigenlijk niet zo goed wat je moet doen, dus je eigenlijk niks mag. En wat heb je dan het meest gemist van niet hier zijn? Ja, toch wel vooral je sociale contacten, je vrienden, ja, sommige bepaalde leraren en waar je dan een goede band mee hebt, die mis je dan wel. En wat gebeurde er toen? Kwam dan? Ja, we hadden gelukkig, ja, we hebben een groepsapp, dus we houden wel contact met elkaar. En ja, iedere donderdag hadden we via Teams hadden we dan een online meeting, zodat we toch iedereen zagen. Ja, en dan heb je dus die HelloFresh boxen waarvan eerstejaarsstudenten de receptuur volgen, maar jij was zo'n tweedejaarsstudent die daar een eigen draai aan moest geven. Hoe heb je dat gedaan? Ja, ik heb sowieso eerst even het hele receptuur doorgelezen, zodat ik wist wat er goed moest gemaakt worden en wat er van werd verwacht. En toen heb ik daar een beetje eigen twist aan inderdaad aan gegeven. Hier en daar wat anders gedaan dan wat eigenlijk de bedoeling is. Het was goed gelukt, goed bevallen. Dus het werden een soort Hello Kevin pakketten. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja. Nou, en Kevin, jij als kok in Spee, hè? Je bent hard aan de weg in timmeren. Over een jaar of 10, waar zien we Kevin dan? Ja, ik hoop toch wel ooit uiteindelijk een eigen restaurant. Oké. Wow. Nou, wie weet dat we in het sterrenrestaurant van Kevin gaan eten later dan. Ja, wie weet. Hey, en ik heb nog wel een vraagje over dat maken van die recepten, hè? Want dan kreeg je zo'n box thuis. Was dat je zegt, ik heb wat dingen daaraan veranderd, maar is er ook wel eens iets mislukt? Nee, mij opviel was er niks aan mislukt. Het was goed gegaan, het was goed bevallen. Dus en dan nodigde je al je vrienden uit om dat te eten? Of nee, ik heb het thuis gemaakt voor mijn ouders. Dus. Oké. Ja, gewoon super, het was heerlijk. Nou, zij vonden het dus heel erg lekker. Hoe heeft de opleiding het beoordeeld? Ja, de opdracht was dan de opdracht dan maken en dan moesten we foto's maken, ook hoe je zelf bezig was met je voorbereidingen, uiteindelijk het eindproduct, en dan in een diavoorstelling zetten en die dan doorsturen naar de leraar en die beoordeelde dan je presentatie. Ja, net zoals Sylvia net al zei, van je kunt niet proeven, maar nee, dat ging helaas niet. Moet je het zo goed mogelijk over weten te brengen. Ja, oké. Hey, en Kevin, denk je dat dat afstandsonderwijs, zoals je dat nu hebt gedaan met het koken, met die boxen, kan dat het praktijkonderwijs ook helemaal vervangen? Ja, ik denk het wel. Het was goed gegaan. Dus iedereen was goed bevallen. Ik zie wel de toekomst dan, ja. Oké. En zoals gezegd, er worden dus vragen ingestuurd en ik heb hier een vraag gekregen van Niek Huigen. Kevin, welke tips heb jij voor docenten? Ja, ik vond eigenlijk dat ze wel goed de opdracht goed in elkaar hadden gesteeld. Het was heel duidelijk, was goed te doen de opdracht. Eigenlijk niks aan te merken. Nee, ik had geen slechte dingen. Dus volgend jaar weer? Ja, mij betreft wel, ja. Nou, hartstikke goed. Dankjewel Kevin. Hartstikke goed en heel veel succes in de toekomst. Dankjewel. Succes en we komen in je restaurant eten. Ja, goed, bij Hello Kevin, hè? Ja, hartstikke goed. Nou, en het gaat dus natuurlijk ook om die samenwerking met andere partijen. In dit geval dus HelloFresh. En uit de jungle komt collega Karen met de laptop waar we virtueel, dus live gaan inbellen met Nick Beeks, de Growth Marketing Manager van HelloFresh. Nick, welkom. Leuk dat je erbij bent. HelloFresh. En uit de jungle komt Karen. Zoals heel veel andere bedrijven en organisaties in tijden van corona kan ik me voorstellen dat dat de veranderingen met zich meebrengt. Wat betekende dit voor HelloFresh? Ja, de lockdown voor ons was wel een behoorlijke uitdaging. In het begin wisten we natuurlijk nog niet echt wat ons te wachten stond. Maar we wisten wel dat we door moesten gaan met de bezorgingen van de box. En dit op een veilige manier, zowel voor de klanten als voor onze werknemers. Dus dat was wel een van de grootste uitdagingen. En daarbij was ook de vraag naar de box enorm toegenomen. Dus ja, een uitdaging in de bezorging, zowel voor de klanten als voor... Want inderdaad, mensen gaan niet alleen thuis eten bestellen, maar ze gaan het ook zelf maken. Maar ze kunnen niet zo makkelijk de deur uit. Dus HelloFresh biedt dan de oplossing in dit geval. Maar ja, dus dan komt die drukte er doorheen. Ja. En dan komt Vista College ook doorheen. Niet alleen thuis eten bestellen. Ja, maar dat vinden we alleen maar leuk natuurlijk. Ja,
Wat is de eerste reactie van HelloFresh met zo'n samenwerking met een onderwijsinstelling? Hebben jullie daar ervaring mee? Of nee, ja, het was voor ons de eerste keer dat we eigenlijk benaderd werden door een onderwijsinstelling. Dus dat was voor ons wel heel nieuw en we waren ook eigenlijk wel verrast. Normaal gesproken richten we ons natuurlijk op de consument. En toen ik hoorde dat het ging om de boxopleiding van het Vista College, toen dacht ik wel gelijk van, dat is heel erg leuk, goede samenwerking volgens mij. Ik dacht wel, misschien zijn sommige van onze recepten iets aan de makkelijke kant, dus op deze manier werd de opdracht volgens mij ook om een eigen twist aan een HelloFresh recept heel erg leuk. Ja, want we hadden zojuist een gesprek met Kevin en kijk Kevin even stiekem aan. Kevin, was het makkelijk, te makkelijk of viel het al mee? Soms was het wel makkelijk. Ja, ik dacht van, ja, dat kan iemand die niet de koksopleiding voor kan dat ook makkelijk zelf maken. Oké, nou Kevin, ik weet niet of je het goed hebt kunnen horen, maar ik heb dus aan iemand die niet de koksopleiding heeft gedaan, die kan dat dus ook makkelijk doen. Ik denk dat dat ook wel een beetje de insteek is, maar dan was de uitdaging om daar een creatieve draai aan te geven. Ja, goed, en dan samenwerking met een onderwijsinstelling. Wat levert dat dan op voor een partij als HelloFresh? Ja, allereerst voor ons, we hebben nu 80 studenten bereikt en ook de huishoudens die erbij horen. Dus dat is in ieder geval al waardevol voor ons. Vervolgens is de groep aan de slag gegaan met de maaltijd Box. En heb ik ook gezien dat er onwijs veel gepost is op LinkedIn en op Facebook en ook de huishoudens die erbij horen. En ik weet ook dat het lokale nieuws in Limburg is bereikt. Dus al deze impressies, dat is behoorlijk waardevol voor een bedrijf. En heb ik ook gezien dat er onwijs veel hartstikke mooi. Heb je nog tips voor een onderwijsinstelling als Vista voor een dergelijke samenwerking? Lokale nieuws in Limburg is ja, ik denk dat dit een goed voorbeeld is. Want jullie hebben nu een case voor HelloFresh. Jullie kunnen aangeven hoeveel mensen er bereikt zijn met jullie eigen marketing, met jullie eigen sociale kanalen. En ik denk dat je deze nummers kan voorleggen aan een ander bedrijf. Als er een link is tussen de opleiding en het bedrijf, dan denk ik dat er wel een mooie samenwerking in kan zitten. Ja, biedt dus wel kansen voor de toekomst. Ja, zeker. Intussen moet ik wel even een klein zijwegje maken. We zijn de eerste keer live, dus het is allemaal even uitzoeken voor ons. Ik begrijp dat er een klein technisch probleem is en dat er dubbel geluid is, dus excuses daarvoor. Maar goed, ik hoor jou hartstikke goed, dus ik stel voor dat we het gesprek nog eventjes voorzetten. We hebben nog een minuutje, krijg ik hierdoor. Jeannette, heb jij misschien nog een vraag? Jeannette zit hier naast mij en zien we dus virtueel aan het inbellen zijn. Kunnen we met elkaar in gesprek gaan. Nou ja, ik ben wel heel nieuwsgierig. Kevin zei, ik heb allerlei twists aan de recepten gegeven. Kunnen jullie daar wat mee? Zijn jullie ook nieuwsgierig naar al die tips van studenten? Eigenlijk tot nu toe alleen nog de foto's gezien. Ik kon daaruit wel opmaken dat het niveau heel hoog lag. Dus misschien zit er nog een verdere manier van een samenwerking in. Misschien kunnen we wel een typisch Limburgs recept voor in de box verwachten. Nou, ik zie Kevin lachen en hij knikt ja, dus dat klinkt als een goed plan voor de toekomst. Dankjewel. Nick, ontzettend bedankt voor jouw bijdrage, dankjewel. En who knows, we weten niet welke kant het op gaat met corona, maar de eerste stap in de goede richting is in ieder geval gezet voor de samenwerking. Goed plan voor de toekomst. Ja, dankjewel. Dankjewel. Dan ga ik je nu dichtklappen. Nick, ontzettend bedankt. Dankjewel. Doei. Dankjewel. Nou, dat was dus Nick vanuit HelloFresh over de samenwerking. En dat betekent dat we dus toch al een beetje richting het einde komen van de uitzending. Mits er nog vragen zijn vanuit de kijkers. En anders worden die behandeld via het interne programma van Vista Insight. Dus de vragen die hier niet voorbij aan bod gekomen zijn, kunnen we alsnog achteraf behandelen. Nou, dat betekent dus het einde van deze uitzending, maar het is niet de laatste livestream, want na de zomervakantie in de maand september volgt de tweede uitzending. En daarin kun jij een rol spelen door tips te geven over thema's. We hebben nu dus de case behandeld over innovatief onderwijs. Maar heb je zelf ideeën daarover? Laat het dan vooral weten via de marketing communicatieafdeling of hou gewoon de nieuwsbrief van Vista Insight in de gaten. En hetzelfde geldt voor het presenteren. Ik zit nu op deze stoel.
En de komende 2 afleveringen nog steeds. Maar zou jij het leuk vinden om deze rol ook op je te nemen? Laat het dan vooral weten. Dus hou die nieuwsbrief in de gaten. En wie weet zit jij hier naast bijvoorbeeld Jeannette of Kevin. En dat is hartstikke leuk. Dus nou, in ieder geval ontzettend bedankt voor het kijken. Dank aan onze gasten aan deze tafel. En natuurlijk aan onze tafeldame. En een groot dankjewel aan onze kijkers van de live-uitzending. De allereerste keer. Jeannette, ik laat het laatste woord aan jou. Ja, ik vond het hartstikke leuk. Dinah, Kevin, Sylvian, hartstikke bedankt. En Nick natuurlijk. Heel leuk om hierbij te zijn. Ja, ik denk dat het een heel mooi initiatief is. Iedereen kan even in een lunchpauze. En zij zitten met wat boterhammen waarschijnlijk. Kunnen ze luisteren. En ik denk dat het heel erg leuk is. Dus ja, fantastisch. Dus de volgende keer vanaf de andere kant ben jij mee kijken? Ja, dan ga ik aan de andere kant zitten en dan ga ik luisteren weer naar iets innovatiefs, iets nieuws, iets wat mensen prikkelt. En nou, heel fijn. Dankjewel. Dankjewel. Tot ziens en dankjewel. De volgende keer vanaf de andere kant.